Je moet die hand weg proberen te doen hier. Zet je met de knieën op die of zo? Laatste. Ja. Moet je terug hebben. Moet je ook wel hertjes hebben. Eten. Oh! Stop. Hier. Oh nee! Hey. De volgende haar. Hey, geef wat kaasjes bij. Kijk hier hangt Oh, wie hangt er wel ertjes? Hey, hebben jullie misschien iets van een camera? Camera? Ja, een fototoestel. We zijn een fototoestel. Oh, ja, jij hebt hem niet af. Ja. We moeten wel iets van Pitskaasjes. Kijk. Ja, lastig. Hier, kijk eens. Oh, kijk. Wanneer zit je Kom eens kijken. Ja, we gaan eens kijken. Wat een Wanneer gisteravond. zit je gisteren? Gisteravond, Het is weer laffe drukjes aan boven halen. Hey, dit neem ik op tot de batterij vol. Hey, stop! Oh. Wat stoppen? Stop het Paul, zeker te zeg. Skip. Pak en Pak. Paard, hier. Maar ik kan dat toch Mag je wel. En niet meer die nagels Dat scheert. is serieus. Kijk hier eens. Zo stoppen. Kijk hem de haarste gaan. Kijk hier. Klopt je in mijn bal. Ja, waarom dat jij dat ineens aan de haarden krijgt? Je hebt een kaasjes in mijn gezicht gesmeerd. Hey, draai kom ze hier even, Skip. Hey, ik kan niet eens zien. Je hebt je goed veel.